De Oosterschelde zal niet met een vaste dam worden afgesloten, maar met een pijlerdam. Met de bouw van die pijlers is inmiddels in een grote bouwput een begin gemaakt. In 1985 moet de afsluiting voltooid zijn. Tussen de pijlers komen grote metalen schuiven te hangen die bij stormvloed gesloten kunnen worden, maar die normaal geheven zullen zijn, waardoor eb en vloed gehandhaafd blijven en daarmee het natuurlijke milieu in de Oosterschelde. Deze zeearm is van oudsher het domein van de mosselkwekers en vissers, die op hun veelal met palen afgebakende percelen eerst het mosselzaad uitzetten en na zo'n 2 jaar de volwassen mosselen opvissen. De Oosterschelde is een kraamkamer voor verschillende vissoorten en schelpdieren. Ook zeeanemonen komen in het onderwaterlandschap voor. Verder onder meer krabben en kreeften. Soms op een steen of een stuk hout of ook wel op schelpen vormen zich uitgestrekte mosselbanken. Mosselen voeden zich met eencelligen en andere kleine organismen. De ademhaling gebeurt door de zogenaamde baard. De mosselvissers weten precies wanneer de mosselen op hun percelen geschikt zijn voor de consumptie. En als het hoog water is in de Oosterschelde, worden de mosselen opgevist. Een paar keer worden ze in het water op en neer gelaten om zoveel mogelijk zand te verwijderen. En vervolgens worden ze behendig vanuit de stuurhut in het ruim gestort. Met volle ruimen varen de kotters dan terug naar Ierseke, dat ook al honderden jaren een centrum is van de oesterteelt. In de putten aan de rand van de stad, eigenlijk natte magazijnen, worden zowel Zeeuwse als buitenlandse oesters opgeslagen. Ierseke heeft verder een aantal kreeftenparken met helder zuurstofrijk water, waarin deze schaaldieren het best gedijen. Kreeften komen ook in de Oosterschelde voor, maar de vraag ernaar is zo groot dat een belangrijk deel wordt ingevoerd, vooral uit Canada. Dagelijks worden grote partijen in kisten over heel Europa verstuurd. Mosselen worden voordat ze aan de handel worden aangeboden streng gekeurd. Zo wordt onder meer de maat genomen en wordt het vleesgewicht bepaald. En die gegevens worden doorgegeven aan de handelaren, die dan op de afslag een bod kunnen doen op een scheepslading. De partij wordt toegeweten aan de hoogste inschrijver. Niemand meer, daar gaat u dan. De mosselexporteurs en de mosselconservenfabrieken laten de mosselen tenslotte nog behandelen in de zogenaamde schoonderijen, waar al het zand en eventuele ongerechtigheden verwijderd worden. Nederland is een van de grootste mosselleveranciers van de wereld. Elk jaar wordt er alleen al naar België en Frankrijk zo'n 30 miljoen kilo geëxporteerd. Maar ook Duitsland en Engeland worden in de laatste tijd betere klanten voor het dagverse zeebanket, zoals het genoemd wordt. En ook in ons land neemt de consumptie door een beter distributiesysteem belangrijk toe. Daarnaast wordt er ook het nodige gedaan om de aandacht op de mossel te vestigen. Zo is dit jaar na lange tijd in Ierseke weer een mosseldag gehouden, waarop de Nederlander zich gratis te goed kon doen. En dat dus ook deed. En waarop men met de versierde kotters de haven kon verlaten voor een tochtje op de Oosterschelde. Voor de vissers was er alle reden om zo feestelijk uit te varen. Want, ook al zijn nog niet alle problemen opgelost, zeker is dat door de pijlerdam de getijbeweging in de Oosterschelde niet zal verdwijnen, waardoor de mosselcultuur in ieder geval zal blijven bestaan.